klimaat dat is aan het veranderen. Ik merk het zelf ook. Het regent ook steeds vaker en harder. Nou, en hoe je het wendt of keert, dat water moet natuurlijk ergens naartoe. Hier in de stad bijvoorbeeld maken ze oude grachten weer open om het overtollig water op te vangen. Zo blijft mijn kelder droog. Wilt u weten wat voor maatregelen er bij u in de buurt worden genomen? Kijk dan op nederlandleeftmetwater.nl.